12,5 jaar geleden ging zorgboerderij De Lor met 5 hulpboeren van start. Dit jubileum werd afgelopen weekend gevierd met een open dag. Hierbij werd aan de nieuwsgierigen ook meteen de nieuwe kantine getoond. Wat wij willen, dat is de mensen, het publiek, de ontmoetingstuin De Lor laten bezichtigen. En de ontmoetingstuin, dat nemen we letterlijk. Dat hulpboeren mensen kunnen ontmoeten, een praatje maken, genieten van de mooie tuin. En natuurlijk willen wij laten zien aan iedereen wat we er hiervan gemaakt hebben. Samen met Willy zijn er nog 8 vrijwilligers en 1 stagiaire actief op de zorgboerderij van Sibylle Winkelmolen en Jan Jansen. Ook het aantal hulpboeren is in de afgelopen jaren flink gegroeid. Het team bestaat uit 22 hulpboeren, waarvan er gemiddeld 12 tot 15 per dag hier aanwezig zijn. De hulpboeren vormen samen een gezellige groep, iets dat Tjeerd heel belangrijk vindt. Het klikt allemaal goed. We hebben met z'n allen lol en we accepteren elkaar, dus ja, dat is heel fijn. En op een zorgboerderij als De Lor is altijd iets te doen. Iedereen heeft hier zo zijn ding. Ik doe buitenwerk in de tuin, maar sommigen doen ook in de pallet werken. Pallets lopen, zagen. En sommigen doen ook de maaltijd voorbereiden tussen de middag. Verse soep maken, tafel dekken, afwasmachine uitruimen. Wij doen vooral dingen wat wij leuk vinden, waar we plezier in hebben. Dat is het belangrijkste. Ik doe zelf in de kantinewerk. Dat is bij De Lor. Daar bij de nieuwbouw, zeg maar. En mijn taakje van de kantine hoort bij poetsen, voor lunch verzorgen, koffie en thee zetten. Nou, in het najaar vind ik al leuk om alles terug te snoeien. Dat doe ik wel het liefst hier. Wie op bezoek komt, kan alle hulpboeren leren kennen. Ook degenen die er niet zijn. Ze hebben namelijk allemaal een levensboom gemaakt die verspreid over het terrein en de ontmoetingstuin te zien zijn. De levensbomen, dat zegt iets over familie en wat voor wensen dat we hebben en waar je fan van bent en overal eigenlijk van. Doen jullie daar ook onderhoud aan? Er wordt enkele reden schoongemaakt en opgepimpt en opnieuw geschilderd en ja, eigenlijk van alles een beetje. Niek verzorgde deze middag ook de rondleidingen en kon dus in de kantine wel wat extra hulp gebruiken. Deze hulp kwam van zorgbakkerij Gerard Steegs uit Horst. Ja, ik help in de bakkerij en ik sta op de verspunt. Er staan dan vaker van de jongeren met een beperking bij. En dan leren we hoe ze dat moeten doen. En ja, hier zijn ze dus al bezig. Daar zijn ze al bezig. En dan er zijn ook jongeren die de opleiding voor bakker volgen bij ons in de bakkerij. Wat vind jij het leukste aan het bakker zijn? Wow, wat vind ik het leukste? Ja, een beetje samenwerken en zo. Ja, maar vind je broodbakken leuker dan vlaaien bakken of doe je liever wafels bakken? Ja, ik zelf ben een beetje de flopperman in de bakkerij, zeg maar. En wat houdt dat in? Dan maak ik zeg maar de appelflappen, pruimenflappen, kersenflappen, abrikozenflappen en zelfs de appeltasjes. Ik maak van alles eigenlijk. Ik maak hartige broodjes, vruchtenvlaaien, aardbeienvlaaien, broden en zo. Die doe ik veel puntjes voor oprollen eigenlijk. Ik doe van alles eigenlijk. Bakken, broden maken, van alles. De ontmoetingstuin is voor iedereen te bezoeken. Dit is ook mogelijk wanneer de zorgboerderij gesloten is.